Piet Ruizenaars, die man is al in de 70. En die is nog steeds dwanden met dit onderwerp. Waarom denk je dat zo'n man daarvoor motiveerd is? Omdat hij zegt van ja, het is nog net op het niveau waar op het wezen moet in Nederland. Het rekkenniveau van onderbouwleerlingen van het voortgezet onderwijs is net wat het wezen mat, zo zei de onderwijsinspectie. Willy de Groot is een projectleider onderwijs en zegt dit in een aantal gemeenten. Thierry mij emeritus heegleraar Wiet Ruizenaars zocht hij naar deze probleem. Mij had hij zien van, goh, wat speelt nou echt een rol? Wat is nou de oorzaak van rekkenproblemen en de achteruitgang van het rekkenonderwijs? Wat is daar nou de oorzaak van? En eigenlijk is zijn boodschap, het is heel simpel. De oorzaak die leidt in de wijze waarop rekkenonderwijs jong wordt. Heel simpel, de vaardigheden 0 tot en met 20, optellen, aanlopen. Die basiskennis is vaak onvoldoende aanwezig. VMBO-docent Henk de Boer zit al heel wat jaren in het onderwijs en zocht een duidelijk verschil met de wijze van lesjaan van vroeger. Toch ik een protestantburg zit erin, automatisering, de tafels goed oefening. Maar gaandeweg de periode dat steeds meer op achtergrond rekken. En het maakt eigenlijk altijd een heel, hoe mag ik het zeggen, het moet altijd maar mooi worden voor die band. Het moet heel aantrekkelijk worden voor die band. En dat merk ik dus ook wel in die zin van als wij je band van de basisschool krijgen, dan moet het wel 4 jaar komen. Nevens de onderwijsinspectie moet er meer les die doen worden om wiskunde. Daarnaast moet de kwaliteit van de lessen omheeg. En die kwaliteit, daar leidt nevens de Groot de grutte winst. Als je simpelweg een uren erbij dogen, als de kwaliteit van het onderwijs net beter wordt en de kwaliteit van die instructie net beter wordt, dan denk ik net dat dat de oplossing is. Dus daar moet wat bij. Daar moet deskundigheid bij, dat is mijn overtuiging. Dat is de verbetering van de instructievaardigheid van leraren. En het ondersteunen met deskundigheid van deze mensen. Daar leidt een belangrijke schakel. Docent de Boer zocht een soort winst in het verheljen van de stof. Dat we volle meer naar het automatiseren moeten, dat we volle meer de herhaling doen moeten voor sommigen. Want het is zo van, nu krijgen ze vaak, één keer krijgen ze een bepaald onderwerp en dan krijgen ze een heel setje krijgen ze het net weer. En dan later, dan moet zij dat werken doen, hoe zie je dat ook alweer? En als je het volle vaker herhaalt, dan beklijft het ook weer volle meer.